Na de clinic hebben we nog even tijd om met Taken te kijken naar het hockeyjaar 2009. Met zijn club Amsterdam is hij in de competitie volop verwikkeld om de bovenste plaatsen. En daarnaast is er natuurlijk nog het EK in Amstelveen. Taken, een clinic vandaag. Is het een leuke afwisseling als je kijkt naar de trainingen en de wedstrijden die je normaal afwerkt? Ja, het is lekker. Normaal gesproken, als we natuurlijk zelf bezig zijn, is het allemaal heel serieus en echt een beter worden. Nu, dit is weer hockey zoals hockey bedoeld, als we gewoon plezier hebben en met veel hele enthousiaste kinderen op het veld staan. Ja, dan morgen weer de competitie. Hoe kijk je naar de competitie zeg maar de komende maanden? Nou, ik denk dat het een hele spannende strijd gaat worden met Bloemendaal, Amsterdam, Oranje-Zwart. En dan de vierde plek, nou, staat er even Rotterdam op dit moment de beste papieren. Dus het zijn vier teams die heel dicht bij elkaar liggen. Dus het zal uiteindelijk, de vorm zal uiteindelijk in de play-offs zal het uiteindelijk gaan bepalen, denk ik. Ja. Nou, je zei net al, morgen Oranje-Zwart tegenstander. Meteen een belangrijke tegenstander. Ja, dit is onze derde wedstrijd van de week. We hebben KZ uit, HGC uit op zondag, woensdag. En nu Oranje-Zwart uit. Dus drie uitwedstrijden op rij. En dit lijkt toch de moeilijkste te gaan worden ook. Ja, hoe schat jij de kansen in op een mogelijk kampioenschap? Ja, zoals ik al zei, het zal uiteindelijk bij de play-offs zal alles bepaald worden. Vorig jaar waren we in de competitie waren we sterk en uiteindelijk in de play-offs waren we niet goed genoeg. En hopelijk dat we dit jaar het een beetje om kunnen draaien. In elk geval onze beste vorm uiteindelijk in de play-offs kunnen halen. Dan kunnen we kampioen worden. Maar zoals ik al zei, met de ploeg als Bloemendaal, Oranje, Zwarte, waar ook heel veel Nederlandse internationals zitten. Ja, is het moeilijk te zeggen wie uiteindelijk gaat winnen. Ja, is het ook toewerken naar die play-offs en dan pieken? Want je zegt al, vorig seizoen tijdens de competitie sterk, play-offs wat minder. Hoe kun je dat zeg maar omdraaien? Is dat te doen? Ja, als men dat wist, dan zou het natuurlijk altijd gebeuren. Dan zou iedereen dat doen. We proberen zelf intern dingen proberen om te gooien. Inderdaad, je kan moeilijk zeggen, in de competitie gaan we minder goed spelen, zal we uiteindelijk aan het einde goed zijn. Maar met fitheid en met de trainen richting de play-offs gaan we wat andere dingen proberen. Wellicht dat helpt. Kunnen we eind mei kunnen dat pas zeggen. Ja, ben je tevreden hoe het persoonlijk met jou gaat in de competitie? Ja, ik denk de eerste helft van de competitie was het natuurlijk een beetje zwaar na een heel teleurstellend verlopen Olympische Spelen. Ja, om dan weer gelijk naar de club terug. En dat is mentaal wel nog wel eens wat zwaar zijn. Maar we hebben als Amsterdam zijn dit goed gedaan. We hebben daar de meeste punten gepakt die we moesten pakken. Zoals ik al zei, nu heb ik er heel veel zin in. En om richting play-offs gewoon het maximale eruit te gaan halen. Ja, dan nog even verder kijken. Je hebt het al even over de Olympische Spelen gehad vorig jaar, teleurstellend. Het EK, moet dat de revanche worden? Ja, ik denk wel een nieuwe coach, nieuw team gedeeltelijk. Dat het wel weer een nieuwe start is voor ons. Maar ja, kijk, de jongens die er al langer bij zitten, het verleden kan je nooit helemaal uitschakelen. En we willen natuurlijk, revanche is misschien iets wat veel, maar we willen gewoon het beste laten zien. En we spelen niet zo heel vaak toernooi in Nederland. En zeker niet zo'n mooi titeltoernooi. Het is een EK voor zowel dames als heren in Amstelveen, Wageningenstadion. Ja, toch een beetje het hockey mekka. Sowieso van Nederland, maar ook wereldwijd wordt het er ook wel zo gezien. Dus ja, om voor ons daar een EK te mogen spelen is gewoon geweldig. Ja, het duurt nog wel even voordat het zover is natuurlijk, maar ben je er al mee bezig? Nou ja, we zijn van de week weer begonnen met Nederland zelf, de krachttraining. Doen we weer twee keer per week krachttraining met het team. En dan begint het toch, de club is op dit moment de belangrijkste. Dat is ook de eerste, we speelden Euro Hockey League nog met Amsterdam. Dan de play-offs. Maar ja, we zijn nu met Nederland zelf wel hard bezig om eind augustus ook een top om te zijn. Maar heb je het wel druk? Euro Hockey League, competitie, Nederlands elftal. Dus het is alleen maar hockey, denk ik. Ja, zeker tot eind mei. Zoals ik al zei, we hebben vorig zondag gespeeld, woensdag gespeeld, nu zondag weer. Het zijn een hoop wedstrijden in een relatief korte tijd. Is wel het leukste dat er is wedstrijden spelen. Dus wat dat betreft hoor je me niet klagen.